Friends of Sports. Zo'n compagnie opent de score. Oh, la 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 la. MIDMID podcast Kick Rush nummertje 7 alweer. And we need to talk about Man City. Het nieuws van de week. Leroy Deltour en Jelle Tak. Ik ben trouwens Tim Wieland, mocht u mij nog niet kennen. We moeten het over Man City hebben, want de uitspraak is gevallen deze week. Het TAS of het KAS, of u nu Frans of Engels spreekt, het maakt niet uit. Het tribunaal heeft gekozen voor een vrijspraak, weliswaar met een hoge boete, voor Manchester City. Ze hebben de boel van de financial fair play niet belazerd. Toch niet heel flink, want anders hadden ze een boete gekregen. Dus de uitspraak even... Kort kaderen, de uitspraak is dat Manchester City geen schorsing krijgt van 2 jaar, zoals gevraagd door de UEFA. Daarvoor zijn ze vrijgesproken. Mede op basis van een aantal fouten die de UEFA zelf heeft gemaakt, over de verjaringstermijn en dergelijke meer. Dus UEFA zeker ook in de fout gegaan bij zijn eigen proces, eigenlijk. En ze hebben wel een boete gekregen voor het niet meewerken aan het oorspronkelijke onderzoek naar die fraude of naar die kunstmatige ophoging van kapitaal en dergelijke en sponsorcontracten. Dus dat betekent dat er een groot feestje was bij Manchester City, want geen schorsing. Champions League volgend jaar en het jaar daarna. Dat is de uitspraak. Wat vinden wij daarvan? Ik volg de rechter. Ik bedoel, dat is zijn job. Of de 3 rechters die beslissing gemaakt hebben. Dus zij zullen het wel beter weten. Eerst en vooral, Jelle, moet ik zeggen, ik ben zo blij voor Kevin De Bruyne dat hij gewoon Champions League gaat spelen. Dus dat was een opluchting van je welste, wat er ook gebeurd is. Ik denk dat bij al die spelers wel een serieuze opluchting was. Ik denk dat ze wel een feestje gevierd zullen hebben. Ik las ook Bernardo Silva, die niet goed wist wat hij ging doen als de schorsing zou bevestigd worden. Raheem Sterling is ook zo iemand die in zijn beste jaren zit. Kevin De Bruyne natuurlijk ook. Dus het zal wel een feestje geweest zijn. Ja, ongetwijfeld. We hebben de beelden gezien van Pep Guardiola zelf. De tweet of de Instagram-foto van een van zijn assistenten die dan nadien snel werd verwijderd. Ja. Het mocht ook niet te opvallend zijn. Met alle grote koppen van City erbij. Maar goed, het is logisch dat ze blij zijn, uiteraard. Ik snap wel dat ze blij zijn, maar we volgen de rechters daarin. De beslissing is bepaald. Van wat waren ze nu eigenlijk beschuldigd? Vertel. Wel, ze hebben de naamrechten op hun stadion verkocht voor om en bij de 350-400 miljoen aan Etihad. Dus dat is de sponsor van Man City, maar dat is ook de baas van dat bedrijf is de halfbroer van Sheikh Mansour, dus de eigenaar van Manchester City. Om dat even te kaderen, dat is 350 miljoen, 400 miljoen, dat is het dubbele van de naamrechten op Madison Square Garden in New York bijvoorbeeld. Emirates Stadium van Arsenal 90 miljoen verkocht. Dus dat is een serieus bedrag. En dat vond om niet te zeggen, belachelijk hoog. Ja, en dat vond de UEFA niet zo kosher en daarom hebben ze dan een onderzoek ingesteld. Dat is eigenlijk de inkomstenkant van de balans kunstmatig opgetrokken eigenlijk. Ja, waardoor dat er meer mocht uitgegeven worden. Voilà, iets te veel sponsorgeld gekregen, waardoor ze extra financiële ademruimte hadden om spelers te gaan kopen. Hè. Er is nog een tweede luik natuurlijk, en dat is dat er een aantal onderzoeksjournalisten van Der Spiegel een aantal e-mails van binnenin het huis van Manchester City hebben losgevist of gehackt, wat er ook van zij, en die aan de UEFA ook bezorgd. Nou, die Portugees wordt nu wel serieus beschuldigd. Voilà. Over wat er daar allemaal gebeurd is achter de schermen en hoe Man City de boel heeft proberen belazeren. City heeft dat altijd ontkend en gezegd dat die mails niet echt zijn. Dat die gefabriceerd zijn, ik zal het zo zeggen. Ja, ik vrees dat ze ook te laat waren, dat onderzoek. Zeker als we kijken naar de verjaringstermijn van 5 jaar bij de UEFA. Ik denk dat dat onderzoek van Der Spiegel gekomen is in 2018. Dus, maar van wanneer zijn de mails? Dat is natuurlijk ook belangrijk. Wel, het zou tussen 2012 en 2014 zijn dat het is gebeurd. Dus dat is, de verjaringstermijn van de UEFA op deze vergrijp is 5 jaar. De UEFA heeft zelf die verjaringstermijn bepaald bij het opstellen van financial fair play regels eigenlijk. Dus die schieten gewoon... Ja,
in hun eigen voet eigenlijk. Dat is waarschijnlijk ook een afspraak met de grote clubs natuurlijk. Uiteraard willen zij niet te ver teruggaan. Die 5 jaar, dat is wel om een reden gekozen. En de grote clubs zullen daar ook wel inspraak in gehad hebben. Ja, maar dan snap je toch niet waarom dat de UEFA zo zeker was van zijn stuk om de zwaarste straf voor de financial fair play, dus die 2 jaar schorsing, je hebt nog boetes en transferbans en wat is het allemaal. Dus ze vroegen de grootste straf voor Man City, omdat ze, wat mij betreft, toch redelijk zeker waren dat ze het gevoel hadden dat ze een sterk dossier hadden. En dan toch wordt dat dossier gekelderd door het CAS. Dus UEFA maakt hier geen goede beurt. Mourinho, wat je daarvan kan zeggen. Mourinho en Klopp waren er ook niet over te spreken. En ik heb ook vaak gelezen dat dit het failliet is van financial fair play. Gaat het echt zo ver? Het is alleszins een slag in het gezicht van de mensen die het hebben ontwikkeld of geprobeerd. Yves Leterme is een van de grote mannen die daarachter zit. Ja. Die zal waarschijnlijk toch even moeten slikken hebben toen de uitspraak is gevallen. Omdat hij wellicht ook... en dit is dan heel politiek natuurlijk. Hij wil ook die grote eigenaars, die grote clubs misschien niet te groot laten worden, kunstmatig dan. Maar dat is niet de basis van dat systeem. Of niet het doelwit van dat systeem. Nee, het doel is financial fair play is in het leven geroepen om ervoor te zorgen dat er geen clubs meer grote schulden maken, dat ze niet failliet gaan. Wat dat we in het verleden wel gezien hebben, ik denk maar aan Portsmouth bijvoorbeeld. Ja, en dat er bijvoorbeeld transfers die doorgegaan zijn, dat die ook betaald worden. Dat is een van de belangrijkste dingen. Als een club zonder geld valt en er is een transfer gebeurd en ze kunnen die niet meer betalen, ja, dat is een chaos van je welste natuurlijk. Dus dat zijn de belangrijkste dingen. Is dat dan niet een foute perceptie bij de mensen? Want ik heb wel het gevoel dat de mensen vooral financial fair play linken aan level playing field, zal ik maar zeggen. Proberen de clubs wat competitiever te maken, de kleinere clubs. Terwijl dat ik nu naar aanleiding van deze uitspraak heb ik meer het gevoel dat eigenlijk dat nooit de bedoeling is om investeerders af te straffen, maar dat eerder inderdaad kijken is van dat ploegen zichzelf niet verbranden. Het zou wel een gevolg moeten zijn dat iedereen een beetje met dezelfde kaarten kan spelen van die financial fair play. Natuurlijk. Maar ja, je gaat altijd een verschil hebben tussen clubs. Je hebt clubs die meer kunnen investeren, die grotere inkomsten hebben. Denk maar aan merchandising of bijvoorbeeld, om maar iets te noemen. Dus je gaat dat nooit gelijk kunnen trekken, maar ik denk wel dat het initieel plan was om alles wat te nivelleren. En vooral op aandringen, denk ik dan, van bijvoorbeeld Bundesliga-clubs. Want zij moeten echt wel hun financiën echt wel op orde hebben. En zij hebben supportersparticipatie en dergelijke meer. Zorgen dat er niet de grote eigenaar is die het grote geld erin pompt en kunstmatig daar een grote club van maakt. Ik zal het zo zeggen. Vandaar ook Leipzig en Hoffenheim en wat daar allemaal gebeurt. En de kritiek daarop. Maar die kritiek is niet alleen ten opzichte van bijvoorbeeld Man City of PSG, om maar een paar voorbeelden te noemen, waar er een eigenaar is die gigantisch veel geld heeft, of misschien binnenkort Newcastle, die nog veel meer geld heeft. Ze kunnen het niet opkrijgen, die mensen vanuit die regio. Maar dat gaat evengoed over Barcelona en over Real Madrid en over grote clubs die ook kunstmatig opgepompt worden op een andere manier. Ja. Want laat een club zoals Real of Barça maar eens failliet gaan. Dat gaat niet. Dat kan niet. Dus die banken, die banken blijven leningen geven omdat het kapitaal van die club zo groot is. De spelers, het stadion, de naam van die club. Dus een bank kan altijd zeggen, ja, maar wij gaan ons geld dat we nu moeten weergeven om die club te redden. Dat gaan wij sowieso terugverdienen. Dat is eigenlijk geen risico. Dus dat is ook een kunstmatig oppompen van bepaalde clubs. Ik vind dat vind ik op de een of andere manier zelf verontrustender dan iemand die zo gek is als bij Man City, die daar zijn speeltje wil van maken eigenlijk. Terwijl natuurlijk. Een keer dat daar banken en zo bij betrokken raken, is dat geld dat niet meer van een privaat persoon is, vind ik dat direct een pak delicater eigenlijk. Natuurlijk, maar daar is eigenlijk er heeft bijna nooit geen haan naar gekraaid. Nee. Want dat is allemaal boekhoudkundig en technisch en
ja, zakelijk. En heeft dat er ook niet mee te maken dat traditieclubs zijn, onbewust? Dat wij vooral, Ja, maar PSG dat wij vooral zo en gefixeerd... Man City is ook dat wij- een traditieclub, hè? Dat wij vooral zo gefixeerd zijn op een Manchester City, omdat dat nooit een grote club geweest is. Ja, maar die komt dan plots op. En wie zijn de mensen die daar het eerst op traditionele commentaar clubs. geven? De Dat is de traditionele ploegen clubs. zoals Manchester United. Dat is... Arsenal heb ik nu niet echt veel van gehoord. Hij was moet ik vooral eerlijk toegeven. Mourinho en Klopp, denk ik. Bij Chelsea Arsenal is zijn wel ze een ook... grote voorstander van de financial fair play. Maar als we Man United of Chelsea... Of je gaat toch niet zeggen dat Abramovich geld heeft? Kom, dat is toch quasi hetzelfde. En hij moet ook volgens die regels spelen. Maar Chelsea was voor de komst van Abramovich ook niet veel waard, hoor. Maar toch iets meer dan City. Maar ik heb nu Chelsea ook wel niet gehoord, naar aanleiding van de uitspraak. Natuurlijk niet. Ja, dat zou hypocriet geweest zijn. Natuurlijk. Maar En Mourinho en Klopp die hebben toch ook amper recht van spreken dan? Of maar vinden van Mourinho, wel? ik denk dat je Mourinho moet apart zetten in alles. En dat wil zeggen, Andere categorie. alles wat Mourinho zegt, heeft volgens mij de avond daarvoor in zijn kop een paar uurtjes zitten stoven van welke gevolgen gaat het hebben, wat ik hier zeg. Dus je ziet dat bijna onmiddellijk op de manier waarop dat hij op een persconferentie gaat zitten en zijn hoofd van mannetjes, stel mij alsjeblieft een vraag, of een woord is genoeg, want dan kan ik zeggen wat ik... Wat was de kern van zijn betoog? Van, dit is een slechte dag voor het voetbal? Dat was Klopp. Dat was Klopp. Mourinho zei Mourinho van, als je schuldig bent, moet je geschorst worden. Als je niet schuldig bent, moet je niet geschorst worden. Dus En hij moet ook heeft geen boete krijgen. Ja, dus Het hij is heeft sowieso met een de schandalige beslissing, dat zei het hem. Ja. Hè? En iedereen begrijpt daaruit van... Ja, hij gaf wel het voorbeeld. Ik weet niet of ze schuldig zijn, maar als ze niet schuldig zijn, dan moeten ze ook geen boete krijgen en dan is het schandalig. Of ze hebben het wel gedaan, ze zijn wel schuldig en dan moeten ze een schorsing krijgen. Dus is het ook schandalig. Dus alles of niets voor Mourinho. Maar uiteraard weet hij ook dat de mensen aan het denken zijn op dat moment. Ja, het gaat wel degelijk over dat ze wel schuldig zijn. Hè? Het gaat er niet over dat die boete... Want als je een gelijkaardig voorbeeld geeft, als je 2 vergrijpen tegelijkertijd pleegt en je moet naar de rechter en de rechter zegt jij bent schuldig voor dat een, maar niet schuldig voor dat ander, ja, dan kun je inderdaad een boete krijgen voor dat een, omdat dat een minder vergrijp is. Hè? Als ik 120 rij op een baan van 70, dan heb ik veel te hard gereden. Maar dan moet ik niet in de bak. Dan moet ik niet in de gevangenis. Maar als ik daarnaast bij de controle ook nog eens in het gezicht van de agent heb gespuwd, ja, dan dat is een iets groter vergrijp. Maar als ik word vrijgesproken van dat spuwen, ja, dan kan ik ook die zware straf niet krijgen. Dus hij heeft volgens mij geen gelijk in de zin van het moet dat zwart of wit zijn. Dus volgens mij is hij daar op zijn Mourinho's een klein beetje aan het stoken. De mensen waren richting... Maar zag je ook aan de reactie van Guardiola. Hè? Ik vond hem heel aanvallend in zijn persmoment na de vrijspraak, zeg maar. Ik vond het indrukwekkend. Ik vond het vet eigenlijk. Ik vond het arrogant, een beetje. Ik vond het was zodanig opgekropt. En het wil er zo lang uit. Ja. En hij heeft eigenlijk... Ik vind dat hij vaak spijkers met koppen geslagen heeft. En ik vind het ook straf dat hij namen heeft genoemd en dat hij niet vaag is gebleven. Nee, hij heeft Wenger uitgeroepen. Hij heeft het over Ferguson zijn uitgaven gehad. Hij heeft het over Man United gehad, die wel de volle pot voor Maguire wilde betalen, terwijl City niet aan die vraagprijs wou voldoen. Hetzelfde met Jorginho en Chelsea. En hij heeft ook wel gelijk van... Het is wel het gevoel dat leeft bij die andere clubs. Ze willen gewoon City er niet bij. Ja, omdat het een nieuwkomer is. Het is een relatief dan. In de top van het Engelse voetbal is City een nieuwkomer. Die hebben ooit eens Europa Cup 2 gewonnen in 1970, of wanneer was het? Voor de rest niet veel betekent. Maar ze vallen die grote clubs aan, dus die willen zichzelf beschermen. Maar ik vond het arrogant in de zin van... City beweert al heel de tijd dat het onschuldig is, dat het niks fout heeft gedaan. Maar dan verwacht je wel dat je meewerkt aan het onderzoek. Als je niks fout hebt gedaan, denk ik dan. Maar dan proberen ze toch op elke manier dat onderzoek te verhinderen, waardoor ze niet die boete gekregen hebben. Misschien wel. Ja, dat vind ik, dat klopt niet. En daar zou wel een deel trots bij gezeten hebben. Het gevoel van beledigd zijn, maar als je inderdaad niks te verbergen hebt... Dan werkt het toch gewoon mee. Dan werkt je wel mee. Dus dat is iets wat wringt bij mij. Het is nog altijd niet duidelijk. Hè? Jelle, waarom? Wat is niet meewerken aan het onderzoek? Is dat
die e-mails waar het dan over ging, om die aan de UEFA te geven, fysiek, gaat het daar dan over? Ja, dat weet ik of niet, hun maar goed. computers afgeven voor een onderzoek? Ik bedoel, zij mogen... Het staat wel duidelijk in dat arrest van... City heeft niet meegewerkt en daardoor krijgen ze een boete van 10 miljoen. Dat is correct. Dus ik denk wel dat er daar iets... dat er in dat onderzoek niet helemaal vlot is verlopen. Ik vond het ook wel straf van Guardiola dan. Dat hij ook niet onder stoelen of banken steekt. Dat ze een ploeg bij elkaar gekocht hebben, tussen aanhalingstekens. Ja, dat vond ik straf. Ik vond dat hij hij zei, hij zei ik ben een goede manager, maar ik heb goede spelers nodig. En daarvoor is geld nodig. Ik vind dat klopt. moeilijk om die uitspraak te doen. Ja, dat klopt. Maar van iemand als Guardiola verwacht het toch zo... Ja, ik zou het ook wel een keer bij een andere ploeg willen zien, die niet al die centen heeft... Kijk, om te bewijzen dat hij dan toch weer de grootste is. Maar oké. Maar ik heb nooit de indruk bij Guardiola dat hij wil bewijzen dat hij de beste van de wereld is. Dat heb ik niet. Ik heb wel... Nee, hij heeft een hij wil zijn passie om visie zijn brengen. eigen visie dat is waar. door te drukken en hij wil daar prijzen mee Hij pakken. heeft een stempel gedrukt op de Premier League. En, hij heeft voetbal veranderd. dat vind ik, Hij denk heeft dat ik... bij Bayern gedaan ook. Hij Dat vind heeft ik het een bij veel Barca gedaan. grotere... Dat is inderdaad een veel groter doel voor hem dan... En ik denk dan eender niet... wat. En ik ken andere managers en die hoppen wel van grote club naar grote club. En om maar één te noemen, Joseke. Sorry, maar alleen... Ja, sorry, maar het is waar, hè? Ja, absoluut. De kleinste club dat hij gehad heeft, tussen aanhalingstekens, is Inter, hè? Porto? En dan heeft hij... Ja, Porto, daar is hij begonnen, hè? Ja. Daar is hij begonnen, hè? Ja, overal checks uitschrijven van 300 miljoen en dan spelers kopen. En, dat kan, dat is anders maar dan de ploeg Guardiola. die hij daar bij Inter zelfs ook nog bij gekocht heeft, was ook niet gratis, hoor. Nee. Daar heeft hij ook een aantal zware aankopen gedaan en een beetje chance gehad met Eto'o en zo. Omdat ze bij Barcelona... Je kunt het niet altijd op chance steken, hè, bij Mourinho. Nee, maar dan is het ook Real Madrid geweest, dan is het ook Man United geweest. Dat zijn toch ook ploegen die... niet voor 5 frank... Nee. Hè? Maar je voelt wel aan alles dat het is een heel delicate kwestie. Wij hebben ook een beetje moeten inlezen en zo, dus het is niet zo evident. Maar wat ik ook gelezen heb, is dat de Premier League eventueel nog een sanctie kan nemen tegen City. Dus dat het nog niet helemaal is afgelopen. Ik heb gehoord dat dat niet kon. Maar daarvoor moeten we afwachten wat er helemaal in dat vonnis gaat staan. Waarvoor dat de verjaringstermijn is gebruikt. Waarvoor dat er geen... Daar zou weinig kans toe zijn, omdat de Premier League normaal minder strenge regels heeft dan Financial Fair Play. Ja, maar zij hebben niet die verjaringstermijn. En als je valse documenten hebt voorgelegd, bijvoorbeeld, dan is er een of ander artikel die zegt van ja, je kunt ook wel punten aftrekken en dat soort straffen krijgen. Dus het is nog niet helemaal afgerond. UEFA kan trouwens ook nog naar een of ander tribunaal of het Hoge Rechtshof gaan, maar dat gaan ze waarschijnlijk niet doen. Rechtshof in Zwitserland, denk ik. Ja, puur sportief, denk ik dat we het er wel over eens zijn. Dat dit gewoon plezant nieuws is. Ja, voilà. Absoluut. Ja. En dat het enorme gevolgen heeft voor... en de Premier League. De rest van de competitie. En voor de transfermarkt. En de Champions League. En de transfermarkt en alles. Het feit alleen al dat City de dag zelf met een statement komt, oké, nu hebben we 170 miljoen voor te investeren. Dat is een mooie check. In onze ploeg. En we willen de namen die genoemd worden zijn dan... Koulibaly als eerste, denk ik. Koulibaly, Alaba... 4 posities hebben ze Torres voor de flank. Er was nog eentje. Dus ze gaan van een linksachter, denk ik, een centrale verdediger. De linksachter zou dus Alexandro zijn. En eventueel een lange termijn vervanger voor Aguero in de spits. Ja. Voor linksachter las ik Alaba als hoofddoel. Heb ik ook als hoofddoel gelezen. Maar die hebben ze willen betrekken in de deal met Sané. Dat is niet gelukt. En eventueel... Alexandro wordt genoemd bij Alexandro van Juve. En Chilwell blijft daar ook circuleren, net als bij Chelsea. Centraal achterin is Koulibaly nummer 1. Ja, en die prijs is gezet, hè? 65. Nee, 65 miljoen. Ja. 65 miljoen. Koulibaly, denk ik. Dat ze daar achterin centraal willen. En dan is er al een mondingakkoord met Ferran Torres. Ja, die zou zo goed als rond zijn, maar groot talent en inderdaad eentje die gaat zetten. Einde contract, dus en op te halen. Ja, en dan in principe, dat is de rol van Phil Foden. Foden zou dan de opvolger moeten worden van David Silva, die dan gisteren nog maar eens zijn ze niet meer opvallend Zijn geweest. ze niet meer Bernardo in die rol aan het duwen? Nee, Foden speelt nu echt de laatste weken echt van op de flank. Hè? Ja, maar dan nog. Ja, Guardiola heeft wel gezegd dat hij geen vervanger wil kopen voor Silva, dat hij Foden Ik vind het wel raar dat ze nog een extra winger bij gaan halen eigenlijk.
Ja, maar dat is niet Sané waar. is vertrokken, Ja. Ze hebben daar toch Die heeft altijd niet mensen gespeeld dit gehad. jaar. Ook Ja, dikwijls mislukkingen van je welste. Nolito is daar ooit... Navas. Ja, Navas, viel nog maar mee. die heeft in geen 4 jaar geen goal gemaakt, of het scheelt wat. Nog altijd niet. Assists wel. Ja. Maar ik denk, net als bij de meeste andere clubs dat we al overlopen hebben, is centraal verdediger het meest prangend. Denk het En die ook. linksachter ook, hè, Denk het want ook. men die kun je wel echt niet opbouwen. Het is een Als die- fijne als tijd die- om linksachter of centrale verdediger als te die zijn, veert- denk ik dan. Ja, linksachter of rechtsachter. Nog plezanter om een goede centraal verdediger te hebben. Ja. En veel Maar geld hij nodig gaat te zijn hebben. systeem ook niet veranderen. Hè? Dus hij moet iemand hebben die dat systeem kan spelen. En ik vind bijvoorbeeld, wie zeg je, Chilwell? Ja. Die speelt toch anders op Leicester? Ja, absoluut. Dus dat is eigenlijk een... Maar wie speelt, gaat die- wie die speelt een- wel op zijn systeem als linksachter? Alaba. Ja, en dat is Omdat perfect op Alaba profiel. het kan en hij heeft hem al gehad bij Bayern. Hij weet perfect hoe dat moet. En Alaba heeft hij centraal achterin gezet. Hij heeft hem op middenveld gezet. Hij heeft hem op die bak gezet. Hij heeft hem overal gezet. Of iemand heel jong, hè, die talentvol is, zoals die Ferran Torres, maar dat is dan voor de andere kant. is aanvallend Dat wel, hij hè, kan dus- kneden, hè. Ja, maar misschien... maar dat is aanvallend. Hè. Dat is, Ferran Torres is geen ja, maar misschien trekt hij er wel een rij achteruit ook, hè. Dat kan ook, hè. Dat zou ik niet doen. Nou, ik weet niet. Met De Pep weet je manier waarop nooit. dat ik hem al zien spelen Dat heeft hij bewezen in de fantasy van de week. Oh ja. Zijn ze beide favorieten voor de Champions League? Want ik heb die verdediging, ja, het was wel weer wat vertimmerd allemaal. Maar als je zoveel kansen weggeeft tegen Bournemouth, dan zit er wel met een probleem. Hè? Ja, maar er is een verschil tussen tegen Bournemouth spelen als mentaliteit. Ja, altijd beslist is. Laporte heeft natuurlijk niet meer. Sorry, Mentaliteit maar gewoon. nu. Als we dat moeten gaan beslissen, ik bedoel, dan moeten we zeggen dat Liverpool ook een middelmatige ploeg is. Hè. Als we Favoriet Van Dijk denk ik hebben niet. gezien, Ik denk dat ze net onder de favorieten zitten. iedereen maakt fouten. En als de inherente motivatie weg is, zoals die bij Liverpool weg is, zoals die nu bij City weg is, ik zie dat, je ziet dat zo naar beneden gaan. Maar het verdedigende, Die maar het intensiteit. verdedigende falen bij Man City is niet Dat is een van rode draad. post-corona. hè. Nee, dat is de rode draad. Dat Maar is in absoluut dat zo. opzicht denk ik wel dat het concept van de Champions League keihard in het voordeel is van een Man City. Misschien wel. Want nu kunnen ze zich niet laten verrassen door een dubbeltellend uitdoelpunt. Ze moeten wel eerst nog voorbij Madrid natuurlijk, die misschien wel... Nou, maar ze staan voor. Ja, en 1-2 Madrid, gaan ik heb de winnen laatste weken Madrid zien spelen. Sorry, maar dat is net goed genoeg. Nee, ze geraken wel in Net Lissabon. goed genoeg. Die hebben 9 zegens op rij. Real Madrid, maar dat is allemaal bijna met 1-0 of 2-0, max 2-1. Afzien op Granada tot de laatste seconde. Hopen op een fantastische Courtois om weer zijn net schoon te houden. Ja. Oké, verdedigen is ook een kunst. En blijkbaar verstaan ze dat op dit moment bij Real heel goed. Maar een pak doelpunten maken, dat zie ik niet gebeuren. En ze moeten er dan 2 minstens maken op City. Hè? Ja goed, Eden Hazard heeft geen pijn meer, heb ik gelezen. Dus misschien kan het op die manier wel. Maar nee, ik denk niet dat City nog gaat struikelen over Real. Maar ik vind ze ook niet favoriet. Ik vind Bayern favoriet. Het is wel Ik hoop keihard op Atalanta. De loting is fenomenaal. Hè? Ja. De ene helft en de andere helft. De grote, dikke ploegen zitten allemaal in de ene kant. En de andere kant kansen voor ploegen als Atalanta of Atletico. Vooral door het Maar wegvallen van... PSG denkt nu al dat ze in de finale zitten. Maar die PSG is de enige dikke ploeg in die andere kant. ja, hè. maar die denken nu al dat ze in de finale zitten, maar die moeten tegen Atalanta. Hè? Die gaan Ilicic en Dat wil ik wel eens Malinowski zien. en zo, en zo tegenkomen. Hè. Daar ben ik wel benieuwd naar. Ja, en dan voor de Premier League. Ja, De gevolgen daar. uiteraard voor de plaatsen 4 en 5 eigenlijk, want daar ging het over. Of was het top 4? Als City daar wegvalt, is het plots 5. Dat is een groot verschil. Voor bijvoorbeeld Man United of Leicester, of misschien Chelsea, allemaal een beetje aan het struikelen. Buiten Niet goed aan het Man spelen, United, Man ene United keer is gelijk. ook gestruikeld. Hè? Ja, tegen Southampton. Maar ene keer gelijk is niet hetzelfde als echt Als 3-0 struikelen. verliezen van Leicester is Sheffield aan of het zo. struikelen. En Chelsea Amai. is een paar keer gestruikeld. Dat zijn echt struikelmanoeuvres. Ja, we hebben het er al vaak over gehad. Hè. Ik denk dat we het erover eens waren dat Leicester op weg is om uit die top 4 te vallen. Ik denk niet dat een andere ploeg zich nog gaat mengen nu in die strijd. Dat echt tussen die 3 als gaat. je het programma Ja. van Leicester ziet, Ja. dat is nu vanavond tegen Sheffield United, dan Tottenham, En dan dat ook nog United. strijd voor Europese plaatsen, en dan Man United.
Ja. Thuis wel. Dus ik denk dat ik vrees zij ook voor op Leicester. sportief vlak Ja. de grootste type zijn van En dan, het... en dan hebben we weer een uitgeleider van je welste, van Rodgers. Hè? Ja. Klopt. De slip. Die was niet van Gerrard, maar van Rodgers, dus blijkbaar. Dat is wel pijnlijk wat ze laten zien hebben op We hebben nog iets buiten die Europese plaatsen, want van onder is er ook eindelijk een beslissing gevallen. Wij kennen de eerste degradant en dat is niet verrassend. Het lag al even vast. Het was ja. Hiervoor is de uitspraak chroniek van een aangekondigde dood Amai, uitgevonden. dat is wel denk ik. erg. Norwich City, de Canaries zijn jammer genoeg in hun kooitje gestorven. Ja. Wat gaan we daarvan missen? Het is niet Ja, gelukt. ik denk niet dat ik daar veel van ga missen, eerlijk gezegd. Van, enkel de Norwich. sfeer op Carrow Road, dat vond ik wel de moeite. Ja, oké. Ik heb een keer een match gedaan van Norwich en het viel wel mee. Omdat de voorzitter daar in het midden Ja, van de uiteraard. middencirkel... Uiteraard. Let's be having you. Zijn er spelers waarvan we hopen dat ze echt in de Premier League blijven? Ik denk aan 2 spelers. Ik denk Cantwell dat die wel Voor mij, potentieel heeft. voor mij is dat de enige eigenlijk. En Buendia vind ik ook, Buendia kan ook wel wat. een goeie. Dat rijmt. Dat vind ik ook. Die kan wel wat. Maar bijvoorbeeld een Timo Pukki, waar in het begin van het seizoen waarvan je dacht, oei, Norwich? Wat gebeurt er hier? Speler van de maand. Ja, die winnen en Pukki blijft maar scoren. En toen dachten we even, ja, Norwich gaat er misschien toch in blijven. Hoe mooi is dat? Want die winnen op Man City op speeldag 5. Of thuis tegen Man Thuis City. tegen Man dus, City, ja. En Pukki was daar ook fenomenaal goed, die eerste maand, is anderhalve helemaal maand. Die stond er wel echt En dan- vaak alleen voor, hè, gewoon. Dus helemaal ik wil die ingezakt. nu wel nog vrijpleiten. Ook qua blessures, hè, zijn ook gehalveerd, bij wijze van spreken, gedurende het seizoen. En ze hadden dan niet de middelen. Maar dat is een keuze geweest Ze hebben natuurlijk. wel de middelen, maar ze hebben ze niet gebruikt. Jawel, dat is een vind dat- keuze geweest ik vind dat wel- om te vervangen. Ik vind dat wel een moedige keuze, eigenlijk. Om Ik vind dat een slimme keuze vooral. ja, verstandig in die zin van dat ze dus niet gekozen hebben om vol een bak te investeren deze zomer, omdat ze zich niet opnieuw wilden verbranden door een nieuwe degradatie. Waardoor dat ze nu mooi hebben kunnen oppotten wat ze verdiend hebben in de Premier League. Plus dat ze nog eens dat parachutegeld erbij krijgen bij het degraderen. Dat gaat ook om tientallen miljoenen, als ik me niet vergis. Mhm. Dat is wel wat. En, 2 jaar, denk ik, aan een stuk. waardoor dat je eigenlijk op 2 jaar tijd een financieel veel stabielere club geworden bent. Ja, ze hebben 3 jaar geleden ook, toen ze laatst gedegradeerd waren, ook beslist van we gaan die zware contracten van ons afdoen. We gaan James Maddison verkopen. Ze moesten wel verkopen om dat te kunnen opvangen. Ze hebben 8e geweest, ze zijn 14e geweest in het Championship. Dan dat wonderseizoen waarin ze kampioen worden. En ook wel de beslissing gemaakt om te investeren in een jeugdcomplex. Waardoor ze hebben ook een stap gemaakt met dat jeugdcomplex. Zijn naar categorie 1 gegaan. Dus daar proberen ze ook nu de vruchten van te plukken. Dus ze zijn wel Ja, daar slim bezig. Echt daar bij Norwich. op lange termijn. Lange hè. termijnvisie. En dan dat moeten we denk ik... Dat geeft ook aan waarom dat ze Daniel Farke nooit hebben ontslagen dit seizoen. Omdat ze er ook wel in geloven, omdat hij de visie van de club kent. Het is nooit de ambitie geweest om... het is wel altijd de hoop geweest om erin te blijven, maar het is Ja, hij nooit zei de zelf, we ambitie hadden geweest. 5% kans. Ja. Het enige wat er bij mij wel totaal niet ingaat, is dat die verdediging heeft dus bijna 70 doelpunten tegengekregen. Die spelen daar achterin met wie is het? Met Lewis, Aarons en Godfrey. Ja, die worden alle 3 nu bij topclubs genoemd. Bij Dortmund, bij Tottenham, bij Leipzig. Ja, maar je moet je wel krijgt 70 golen doorheen de uitslagen kunnen Ja, kijken. Hè. Ik bedoel, vind het ik ook wel. scorebord telt, maar een talent is een talent. Hè. Als je zegt van, ik kan die in mijn ploeg zetten en ik kan die beter maken. Maar die zijn zijn al belofte internationals 22 al. zijn belofte internationals van Engeland. Moet eens vragen aan Jackie Matthijssen wat hij van de belofte van Engeland vindt. Ja, een dit is een hele goede ploeg. Als die doorgroeit in de eerste ploeg, bij wijze van spreken, in de hoofdmacht. Ik zeg niet dan, dat ze gemaakt dat alle zijn voor 3 voor voltreffers topploegen, gaan zoals zijn. bijvoorbeeld Nee, Max Aarons, die wordt nu genoemd bij Tottenham. Ja, daar moet hij Ja, niet naartoe gaan. Daar moet hem niet naartoe gaan, want dan zit hij met nee. verhaal Sessignon. Voilà. Dat moet hij niet zit doen. hem- Hij kan wel in de Premier League blijven, maar hij moet een slimme En beslissing Godfrey kan naar Dortmund en naar Leipzig. En Ja, ik vind dat opvallend. Toch, ja, maar in de Kan, Duitsers, de Duitsers zijn wel slimmer. Hè? Die gaan de Engelsen allemaal wegplukken. Alle jonge talenten, die hebben er wel oog dat is in. een goede stap voor die jonge Engelsen om naar Duitsland te gaan. Maar natuurlijk. Weg uit de comfortzone. Ja, En je ziet dat het werkt, hè? en kunnen spelen vooral ook. Oké, die Aarons en zo, die hebben een heel seizoen Ja, gevoetbald. maar Ampadu zat
Zat bij Leipzig, ja. die heeft niks gespeeld dit jaar. Dus het is ook Dat ligt niet... misschien aan Ampadu zelf dan. Ja, je hebt wel... Er zijn... waar zit Loekman nu? Die zit ook ergens in Duitsland. Die zit ook bij Leipzig. Ook bij Leipzig, ja. Die heeft ook niet zoveel gespeeld. Hè? Ja. Dus wij focussen nu misschien wel op de succesverhalen Alan en Jadon Sancho. Maar ik denk dat het ook niet allemaal roze geur en maneschijn Het is. is niet evident, hè, Leroy, om door te Het is breken. Anders niet zaten wij hier niet. Hè. Ja, dat is waar. Goed, onze tijd is op. Zie ik. De klok is niet Staat gestart op 0. door We Leroy. moeten nog beginnen. Maar we weten het. We weten het. We hebben het bij betekent gekregen. Dus volgende week zijn we er terug. Ja, wij Maar alleszins, niet in dezelfde constellatie. In een andere opstelling, ja. En want ik zal er niet zijn. Spijtig. Ik mag ook eens een weekje weg. Hè. Dat mag, hè. Ah, uiteraard. Dus Geniet ervan. volgende week een vervanger. Zoek maar goed. Het zou wel eens iemand interessant kunnen zijn. we Maar doen ons best, hè. we zijn nog niet zeker, maar het komt eraan. Het komt er sowieso aan. Goed, dan zijn we volgende week terug met de nieuwe aflevering van MIDMID Podcast Kick Rush. Dat zal dan nummer 8 zijn.